In Snits werden al zo'n honderden jaren zielpartijen georganiseerd. Maar het ontstaan van de Hutzieldag had te krijgen met Jacobus Joukers Visser, een Snitser soldaat die in 1814 werd thuiskwam uit het leger van Napoleon en feestelijk inhellen waard. Ze dachten dat hij sneuveld wie in Duitsland, maar dat wie net zo. En dat jaren ze hier in Snits. En toen zeiden ze van nou, dan moeten we hem feestelijk binnenhalen. En dan organiseren wij een Hutzielpartij voor jachten en boten. De Hutzieldag bestaat dus al 200 jaar. Maar toch wordt dat dit jaar net zo vierd. Het blijkt dus dat in 1814 sinds maar de Hutzieldag bedacht is, maar dat eigenlijk de eerste Hutzieldag verven is op 1815. Nou ja, tel het dan maar door, dan komen we dus op oor hier, hebben we 200 jaar Hutzieldag. Dat brengt dus wel wat in verwarring. Maar aan de andere kant is het zo, wij hebben in 1964 hebben wij 150 jaar Hutzieldag gevierd. Dan kerst nou net maar weer een jaar over oud dan houden we het gewoon bij de 2015. Het is dus gewoon onhandig om de eerste Hutzieldag in 1814 te plaatsen. Maar dan zodat wel matten. In 1814 eerder een Hutzielpartij houden. En eens is dat wel de eerste. Ja. Hier alleen de namen nog net. Nee, dat zie je de namen nog net. Nee. De traditie is toen begonnen. En zo is het net dit jaar, maar daar komt hier de 200ste Hutzieldag. Dat valt dan keer maar de 80ste Snitswieken. Een feest hier dus. Daar hebben we nou al van zijn. We maken daar een speciale groep voor in de organisatie die zich daar wat op gaat richten. En wij willen dan maar wat speciale dingen uitpakken. Maar dat kan je nog niet op zeggen? Nou nee, dat is nog zo prematuur en wij leven in ieder geval van hier tot hier. Want anders dan verslaan we de rekking met zoveel mensen.